Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Limburg Alleen. Straks gaan we het hebben over de mond van het spannend boek. Maar we beginnen met twee deftige heren die bij aan tafel zitten vandaag. Van de Vrijheid Urmond. De Vrijheid Urmond. Welkom. Ja, Paul Jansen. Welkom. Herman Gene. Dankjewel. Paul, dit is voorzitter. Wat is dat eigenlijk? Vrijheid Urmond. Ja, Vrijheid Urmond, dat is een begrip wat bij ons in Urmond heel lang geleefd heeft, ook vanuit de historie. Want heel veel u zachten bij ons altijd, we hebben stadsrechten. En anderen zachten nee, we hebben alleen maar vrijheidsrechten. En omdat dat nooit zeker was, want in 1700 zijn er een keer alle archieven verbrand geworden. En hebben we eigenlijk nooit niks van de geschiedenis van Urmond, zo wie wel andere dingen, wie van Aalslo is heel veel bekend. Maar van Urmond was eigenlijk helemaal niks bekend. Dus we leefden eigenlijk in een dorp vanuit de middeleeuwen, terwijl er eigenlijk niks over bekend was. En toen hebben we eigenlijk opgenomen om te zeggen van nou, we gaan eens kijken naar de historie van ons, want die historie is ook belangrijk voor het leven van nu. Ja, want hoe ons zijn verouderde stangen, die maaskantjes, wat voor betekenis heeft Urmond gehad in het verleden. En wie kunnen we daar eigenlijk, nou, de lui van heden ten dagen laten zien waar ze eigenlijk wonen. En dat is eigenlijk de belangrijkste drijfveer geweest om de stichting op te richten aan Vrijheid Urmond. We hebben toen toch gekozen voor de vrijheid, omdat we dachten van ja, stadsrechten, als die er echt waren geweest, dan had je dat ook wel zeker geweten. Ja. En toen zijn er ook nog wat onderzoeken geweest door Peter Schulpen. En nu blijkt dat weer eigenlijk 1612 had je weer als startdatum gepakt. Van Biozoede, omdat er in woningen waren gemaakt. Dus die bestonden dan nu vorig jaar 400 jaar. En door dat onderzoek van Schulpen in Düsseldorf, in de stadsarchieven, bleek eigenlijk dat en de exacte datum weet je nog niet, maar tussen 1609 en 1614 de vrijheidsrechten hebben gekregen. Dat is toch geweldig? En dat was echt geweldig dat eigenlijk, zonder te weten, en precies in de juiste periode geschoten hebben. Dat zal toch wel een voorgeschiedenis hebben gehad, dat is niet toevallig. Hè? Maar je zit erop stralend en verlost doet, zal ik maar zeggen. Herman, doe beste artistieke leider. Want, wat jullie nog niet weten misschien, zondag en vooral ook zaterdag, heb je die feesten in Urmond. Maar wat deed een artistieke leider binnen zo'n stichting? Ja, ik moet natuurlijk proberen te zorgen dat de middeleeuwse sfeer niet alleen door externe bij ons gebracht wordt. Maar dat we van binnenuit, dus met Lu van Urmond, ook het middeleeuws er neerzetten. En we zijn met een pakweg een 100 man ongeveer bezig om daar een middeleeuws pleitje neer te leggen. De middag zal in blokken van 2 uur, dus van tussen 12 en 6, vindt dat 3 keer 2 uur plaats. Er zal dus steeds een blok worden gedraaid, waar een onderdeel van is het historische spel, wat dus op dat podium wordt opgevoerd door een 100-tal lui, met allerlei middeleeuwse ingrediënten, types, muziek, het leedje, bijvoorbeeld de heksen natuurlijk, die dadelijk in de Jean-Paul komen en die bekogeld gaan worden en hoe het vreugde wordt er dan zo'n bij gedaan. Dus ik moet vooral zorgen dat vanuit onze Urmondse gemeenschap dat daar een middeleeuws pleitje komt te liggen. Kijk, ik ken ze natuurlijk wel van Boetenaaf, Merkkauplu en riddertoernooien en roofvogelshows, want die komen er ook allemaal door. Maar er moet natuurlijk ook iets eigens in zitten. Ja, en er moet een historische relatie liggen die niet verzonnen is, maar die ook waarheidsgetrouw is, om het zo te zeggen. Die waarheidsgetrouw is, die inderdaad opgehangen kan worden aan die tijd. En waarin met name, vorig jaar hebben we het met name gehad over de intocht van de hertog van Gulik, de 400 jaar geleden dan, die Paul zoals zei, die vrijheden het overhandigd. En dit jaar zullen we het meer gooien op het volkse spektakel. Dus het is, vorig jaar was het meer statisch en dit jaar wordt het echt een beetje meer volks. Het doel van dat geheel is natuurlijk ook aandacht vragen voor de Maaskijk, met name natuurlijk ook voor Urmond. Maar je hebt nog een ander doel wat ook in dat historische verlengde ligt, hè? Ja, er is een 15-tal jaar geleden hebben ze eigenlijk, Urmond was vroeger een hele belangrijke havenplaats. En er werd de stol geheven over de Maas. En die kwam altijd in Urmond terecht. En pas na 1800 is dat door de Fransen is de haven gesloten. En de haven is eigenlijk verzand en weer ook verzakt in het geheel door het mijnverleden. En een 15-tal jaar geleden, bij werkzaamheden, is toen een gedeelte van de kademuur van die haven weer vrijgelegd geworden. En dat staat een heel klein stukje ligt dan nu vrij.
En veel hebben we eigenlijk gemeend van, ja goed, we gaan het organiseren, maar we willen er ook een doel aan zetten. Eén doel is, ja, de gemeenschap samen gaat doen, samen met de LU van Urmond. En het tweede ledige doel is de opbrengsten die we krijgen van, zeg maar van het festival. Dat willen we weer gebruiken om de haven uit te gaan graven en weer toonbaar te maken. En dat is eigenlijk het belangrijkste doel van met de middelen die Veer gaan vergaren met het festival. Ja. Is het ook een beetje, Herman, zo een aanklok? Misschien gaat het zwaar, zo'n heel festival, maar we leven natuurlijk in een hele jachtige tijd met alles erop en eraan. Dit gaat heel anders weer komende zaterdag en zondag in Wermond natuurlijk. Ja, als ik even vorig jaar terug ben, toen ben ik er zelf ook geweest, heb ze het zelf met het slechte weer van vorig jaar toch even goed kunnen volgen. Er kwam een geweldig enthousiasme los, een trotsheid, een samenzijn. En ja, dat is ook voor ons de voedingsbodem geweest om dit jaar erop door te borduren. Dus is gewoon denk ik toch misschien in deze tijd aan gemis van eenvoud, saamhorigheid. Die cohesie, die dorp, gaat weg, hè? Ja. En nou, ook dit jaar weer, ondanks dat het druk is in de dorp, er zijn ook al festiviteiten geweest de laatste weken, mogen we toch niet klagen. We hebben toch voor meer dan 200 uur bereid gevonden om op wat voor manier dan ook een steengebied te dragen. En ze doen het met alle plezier en met alle enthousiasme. En ze stond te popelen vanavond over de generale repetitie. Om aan de gang te gaan. Ja, dat is fantastisch. Wat ik ook heel opmerkelijk vond vorig jaar, je had ook een muzikaal element. Je had zelfs een lied gemaakt wat betrekking had op de feesten. We hebben er ook een klein stukje van. Als het goed is, kunnen we dat nu even beloesteren. Ja. Okay. Dat is natuurlijk toch ook een belangrijk element dat je, laat ik zeggen, in alle uitingen die je hebt gedaan, toch die historie hebt laten metspelen. Ja, en dat hebben we ook nu in het festival zelf, want alle lui die komen eigenlijk voor door middel van zeildoeken en een grote stallage op de meter of millimeter nauwkeurig hebben we eigenlijk de oude kooipoort die er vroeger stond, de toegangspoort naar Urmond, die hebben we toen teruggebouwd. Die wordt nu woensdag opgebouwd. En iedereen die naar een festival komt, moet door die oude kooipoort herlopen. En daar hebben ze dus eigenlijk, de begint al met geschiedenis van wie Urmond roet heeft gezien. En dus dan beleeft ze dat ook, die zuist dat ook wel direct. En dat vind ik eigenlijk wel het schoon van ons festival. De beleving van vroeger terugbrengen ook in het geheel. Ja. Dus het is meer dan alleen maar een festival waar geld wordt verdiend, waar beer wordt gedronken. Nee, waar overigens niks tegen is, maar dit heeft natuurlijk wat handen en voeten en duidelijke historische wortels. Dat waren in de middeleeuwen ook. Ja. Dat dronken ze ook gewoon. Het eind kost niet zonder de ander en dat houden we in Wermond ook drinnen. Ja, maar we willen het ook heel graag een familiefestival hebben. We hebben er ook veel zorg gedragen dat geld verdienen is niet alleen. Hè. Dus dat is moet wel, maar anders kunnen ze niet het volgend jaar ook weer organiseren. Maar we willen heel nadrukkelijk ook een familiefestival zien. Ken je tot 16 jaar, die hebben vrij entree. Ja, de oude Waal, dan moeten die entree betalen, krijgen nog eens een bon gratis erbij. Nou, die kan niet op. Die kan niet op. En we hebben de consumptieprijs gewoon normaal gehouden. Hartstikke goed. Extra omhoog. Dus, en wat de jeugd betreft, als ik toch even op mag inhakken. We hebben via de scholen, dus kun je proberen warm te maken. Nu wordt het dit jaar niet zo moeilijk als vorig jaar natuurlijk. Om met te doen. De jongste, die is nog geen 3 jaar daarmee gedaan. En die kinderen werden dus betrokken bij het spel, bij de dans. Voor die kinderen zijn nog ridder spelen, hè. Die kunnen door diploma's krijgen, ridderdiploma's. Ja. Dus zowel jong en oud. Ze moeten gewoon allemaal komen kijken. Ja. Laten we niet te veel over vertellen. Nee. Ik vind het chic dat je hier zit geweest. En ik vind het altijd geweldig als hier in Limburg weer iets van de grond wordt getild. Met heel veel meute, met alle inspanning die ze ervoor moest doen, met heel veel geld. Wat toch de meute waard is en wat die historie weer in Limburg opnieuw op de kaart zet. Ja. Ik wens zich zaterdag en zondag heel veel succes met de Vrijheid Urmond. Dankjewel. En ik dank u. Ja, graag gedaan. De maand van het spannende boek. En weer hebben we hier zitten Ria Pluimakers van Biblio Nova. Welkom Ria. Goeiedag. Iedereen wil natuurlijk weten in Limburg, wat is dat? De maand van het spannende boek. Nou ja goed, het woord zei het al, hè, de maand van het spannende boek. Nou, wat is eigenlijk het doel ervan? Is dat ze toch de beuk in het oog willen brengen van kwaliteitsnormen. Een beetje, dus niet zomaar de bulk spannende beuk, maar toch de gaat betere spannende beuk.
Ja goed, dit jaar hebben we een speciaal jaar. Dat bestaat toch weer 25 jaar. De maand van het spannende boek is alweer een hele tijd, 25 jaar. En als gelegenheid daarvan hebben ze ook allerlei activiteiten weer georganiseerd. Nou, een van de dingen die we in Biblionova doen, dat is, alle bibliotheken doen dat trouwens, dat is een presentatie neerzetten van de maand van het spannende boek. Nu hebben we eigenlijk in de meeste Biblionova-vestigingen al doorlopend een rekkloost om het spannende boek. Want dan merk je toch dat dat een genre is wat jullie heel graag lezen. Ja, dan moet ik denken aan thrillers, misdaadromans, Detectives, in alle ruime zin. Ja, in de hele ruime zin inderdaad van het spannende boek. Nou, en omdat het dit jaar 25 jaar bestaat, hebben we, behalve dat ze jaarlijks zo'n dun magazine uitgeven, hebben ze nu dit jaar deze uitgegeven. Dus dat zoals het is een heel mooi Crime Zone magazine, het ook. Het staat boordevol met allerlei tips van auteurs. En achterin staat nog een heel praktisch liesje. Maar tips van auteurs wil niet zeggen de meest ideale moord wie ze moest plegen. Dat is een handboek van hoe pleeg ik een moord. Nee, dat gebeurt helaas al genoeg om ons heen. Nee, gewoon met titels en adviezen van God, want soms zit ze toch wel vast aan een bepaalde auteur en moet ik dan eens op de, dat kan ook interessant zijn en die schrift. En achterin, dat vond ik zelf wel leuk, wie je het dan bekijken wordt, zit ook een lijstje van nog nu te verwachten boeken. Ja. En dat is toch wel heel veel wat dit jaar weer uit gaat komen. Nou, de aftrap van de maand van dat spannende boek, dat gebeurt ook altijd met de avond van het spannende boek. Dat is dan niet hier in het zuiden, maar dat gebeurt dan in Amsterdam. Eigenlijk ook met het boekenbal. Zo'n boekenbal, inderdaad, met genomineerden. Alleen vergeneudigden en deftige lied. Ja, veel mogen helaas. Nee, we kunnen toe op de televisie weer kijken. Nee, maar wat ook altijd leuk is op de avond van het spannende boek, is dat dan 2 prijzen bekend werden gemaakt. De Gouden Strop wordt uitgereikt. En de Schaduwprijs. Nou, en van de Gouden Strop, dan moet ik wel even kijken. Er staan een shortlist van 5 genomineerden. En dat is toch wel leuk om die even te noemen. Want dan hebben jullie ook wel een tip dat ze denken van, hey, dat titel hebben we al eens gewerkt op die shortlist. Nou, die 5 genomineerden, dat zijn Michiel Berg met Nacht in Parijs. Dat is genomineerd. Dan hebben ze nog Jo Klaas met Getekend Vonnis. Dan hebben ze Arjen Lubach met 4. Charles ten Tax met de erfgenaam. Nou, en van ene, Corine Hartman, heb ik metgenomen. Dat is het boek Bloedlijn. En daarvan wordt gezag eigenlijk. Ja, dat is weer een trilogie. Deel 2 staat er achterin. Dat is wel leuk. Het is dus een klein beetje het geel blijtje zitten. Nee, er staat al het laatste hoofdstuk in van deel 2 inderdaad. Ja, en wie het is een beetje de trigger voor wat nog moet gaan komen. En als je juist de publiciteit wat er nu al omheen is, zou dat echt wel weer eens een hele grote hit kunnen werden. Ja, en als ze er nu nog de Gouden Strop gaat winnen, dan is dat weer een leuke trilogie om te kunnen gaan volgen. Nou, maar behalve de Gouden Strop hebben ze ook de Schaduwprijs. En de Schaduwprijs, dat is eigenlijk voor de debutanten. En er staan een drietal stonden erop, 3 titels. En dat is De Vlinder en de Storm van Walter Lucius. Peter Romer met Chantage. Ja, en dan is ze dan Dennis Rijnvis met Savelsbos. Ja, dat is een Limburger element. Ja, dat is tegen mij net. Dennis Rijnvis, dat is weliswaar in de Limburger. Nee. Maar het Savelsbos, dat ligt hier gewoon in Limburg. Ja. De meesten zeggen dat ligt bij Maastricht. Maar ik zeg toch nog altijd, dat ligt toch bij Ekkelder, Korterbie en bij Grondveld. Dat is een prachtig bos. Ja. Mergelgrotten zijn daar. En de spannende thriller die hij geschreven heeft, dat speelt zich daar af in die Mergelgrotten. Geen even zijn jeugd hoe je dat op school zat. Althans, dat zegt de auteur, want hij is natuurlijk nooit in Limburg geweest. Dat is fictief natuurlijk. Dat is fictief natuurlijk. Maar het is, ik kan hem zeer aanbevelen. Ik heb dat stuk goed gelezen. En natuurlijk, ik beveel hem ook aan, omdat er in Limburg plaatsvindt. Hè. Ja, dat is natuurlijk dus laten we hopen dat hij wint. Ja, de Schaduwprijs. De Schaduwprijs. Dus de beste debutant dan, hè? Ja, de beste debutant. Nou ja, goed, dat een beetje over die Gouden Strop nominaties. Maar wat verder ook dit jaar is dat de BIEB, dat heb je al dat beukje laten zien van Crime Zone, wat verder aan de leden mogen aanbieden. Maar de boekhandel, dat is natuurlijk een landelijk item dit, de maand van het spannende boek. De boekhandel, dat biedt klanten die vast meer dan €12,50 een boek kopen, krijgen ze weer een geschenk. Ja, dat is altijd leuk. Beetje een boekenweek, analoge boekenweek geschenk. Ja, u kent ze dan zien inderdaad. En dat is dit jaar het boekje van Loes den Hollander. En dat heet Nooit Alleen. Nou ja, goed, en daar wil ik toch elk stukje even van citeren, want ik vond het toch wel weer heel spannend. Want hoe gaat dat over?
Bij Aline rijst het vermoeden dat haar man Giel geheimen voor haar heeft. Of laat ze zich door haar ziekelijke onzekerheid op het verkeerde been zetten. Giel beweert dat ze zich vergist. Of is dat een leugen? Buurvrouw Guusje vertelt alarmerende verhalen. Maar kloppen die wel? Hoe de waarheid daar ook uitziet, soms wil je hem niet te weten komen. Ja, en dat vind ik toch wel het... Rita, man, jij gewoon vreemd dan, hè? Ja, nooit beetje... alleen. Ja, ik weet het niet, Wim. Ik moet zeggen, er zit nu nog een embargo op. Hè, dus hij wordt echt pas gepromoot en we mogen pas uitreiken vanaf 1 juni. Maar ja, dit is wel een echte loes dan Hollander, want die is toch wel hartstikke goed aan de weg aan timmeren als literaire thrillerschriefster. Ze had al echt 10 bestsellers op haar naam staan. Haar voorlaatste, ik moet zeggen, is bodemloos. Dat is ook hartstikke spannend. Maar nu in juni komt nog een nieuwe van haar hoed en dat het Zwijgerecht. Dus liefhebbers van Loes dan Hollander, die kunnen echt weer hun hart ophalen. En het blijft gewoon het spannende van haar, vind ik altijd, dat er toch ook een beetje psychologie in zit. Het is niet alleen maar van, hup, de liggende dwaad. En er zitten dubbele bodems in. Ja, er zitten inderdaad, het zijn gewoon dubbele bodems in. En dat vind ik wel altijd een meerwaarde in de buik van Loes dan Hollander. Dus niet knal, poef en weg, ja. Nou, de bibliotheek verorganiseren, er wordt ook een auteur uitgenodigd. Ja, en dit jaar, ik moet zeggen, ik ben daar zelf heel benieuwd naar. Dat is op dinsdag 4 juni komt hij in Biblionova om 7:30, van 7:30 tot 9:10. En dat doen we dan samen organiseren we dat met Krings, boekhandel Krings vanuit Sittard. Ja, en dat is de auteur. Hij eigenlijk best wel genomineerd mogen zijn, vind ik, bij de schaduwprijs. Want dat is Ad van Listonk. En de het, zoals dit misschien wel leuk vinden, het Amazone, het Amazone-verbond heeft hij geschreven. Ja. Heb ze er al een schat van gemaakt? Hij staat ook in dat beukje, niet? Is misschien nog wel leuk om te laten zien. Kijk, ja, daar zit er. Nee, en het Amazone-verbond, wat daar zo chic aan is dat boek eigenlijk in minder dan 3 weken, heeft de man 2000 aandelen bij de 10 pages, als ze die hebt, dan wordt een boek uitgegeven. Ja, bij hem wordt het in 3 weken wordt dat al geregeld. Nou goed, ik ben daar zelf heel benieuwd naar, naar dat Amazoneverbod. Want het is een boek vol wetenswaardigheden en feitjes over de verschillen weer tussen mannen en vrouwen. Ja, dan zijn we toch allemaal blijven geïnteresseerd natuurlijk. Blijven voor geïnteresseerd. Ja. Maar wat dit boek nu weer zo spannend maakt en al zo'n hype, want het is eigenlijk het wordt ontzettend veel al verkocht. Dat gaat over het boek gaat over het volgende. John Engels en Laura Sieberg onderzoeken het fatale ongeluk van een populaire politica. Ondanks de nodige tegenwerking komen ze erachter dat de vrouw is vermoord door een geheim genootschap van militante vrouwen. Zo, dat begint lekker. Dat moet ik hebben. Daar houden we van. Ja. Deze groep stelt alles in het werk om vrouwen aan de top van de wereldorde te krijgen. En daarbij ontzien ze niets en niemand. Ja, maar hier, nu moet ik dich toch gaan aan. Dit geeft me te vaak doen. Het gaat nog verder. Macht aan de vrouwen. Ja, zijn de Amazones nog te stoppen voordat er een door hen wereldwijd conflict losbarst? Ja goed, ik vind het toch wel als vrouw zijnde leuk. En het leuke is, omdat hij mens nu met dat debuut al zwaar een succes heeft, want dat boek is pas 17 mei uitgekomen, is dat er al bezig is met deel 2, het Amazone-offensief. Dus ik denk dat ik daar wel... het sluit aan op wie de toernooi is. Er werd stapeld in een geweldige serie achter de rug in de theaters. Mannen zijn van Mars, vrouwen zijn van Venus. Dus het thema is actueel. Hè? Ja, het thema is actueel. Maar we moeten helaas gewoon afronden. Het maand van een spannende boek, dat doet natuurlijk de hele maand juni. Laten we dat niet vergeten. En dat hebben ze eindslotopmerking. Want dat vind ik toch wel heel erg leuk om de kijkers nog op te attenderen. Want als ze dat beukje hebben van Nooit Alleen, dan kennen ze er met 7 juni. Het museumweekend is dit jaar ook vanwege het 25-jarig bestaan gebundeld. Dus met dat boekje kunnen ze dan gratis naar het museum. Niet een eerder museum, maar die wat aan deelnemen. En voor hier in de buurt is dat Bonnefante. Dus 7 juni kent ze met een boekje gratis ook nog naar het museum. En ik zou vooral zeggen, kom lekker lezen in juni en bezoek de Biep, want het is spannend genoeg toch. Dat gaan we zeker doen. Ria, bedankt dich. Graag gedaan, Wim. Goed, dit was Limburg Alleen voor vandaag. Een nieuwe uitzending, die is donderdag aanstaande, maar dan ben ik niet de presentator, maar mijn geliefde collega Wendy Segers. Tot donderdag, tot Limburg Alleen.